Goeie. Nou, dit is plakje worden. We zitten hier, ik. Alles is er aansluiten. De microfoon die werkt weer. Ik ken weer aan de slag met mijn filmpjes. Nog hebben we hier natuurlijk ook nog te doen, dus het is net zo dat er nog op een bult filmpjes komen. Maar goed, ik ken in ieder geval wel los. Gelukkig. Want dat had natuurlijk al hier langer nodig hoor. Nou, het spul staat allemaal. Had me wel super meer erg kosten trouwens, ja? Want het gaat op een gegeven moment, maar krijg goed. Maar dat knapt al je weer een beetje op en ja, dat meer erg bloot toch denk je. Maar in ieder geval, het spul werkt het best hier en je hebt sowieso aan zo even kijken. Want dan, we zijn natuurlijk altijd op paard, hè. Ik zal trouwens in kwart eens even, want we wijnen dus ergens en uw Krauske die staat hier dus in de scoring. Had een mooi plakje. Eigenlijk zijn we op een hele dure camperstelling, zeg ik altijd maar. Maar dat laat ik hem de volgende keer nog maar eens even zien. Misschien toch even een glimpse. Zo, daar staat er. Maar zoals ik al zei, dat zullen we de volgende keer zullen we er wel door. Nou, voorlopig eerst even Xavier. Het spel werkt en we kunnen los. Laters.